zijn er weer. Welkom. Buiten stop of zo? Ja. Cobra 8. Flink staaf, handje ernaast. Hey. Het weg joh. Kiki. Oh, ik kom daar. Very nice. Very nice. Hij doet er nog. Hij doet er nog. Muchas gracias, Hugo. Wat zou zelf bouwen? Ja, die heb ik van die Spanjaard gehad. Oh, hoor dan. Very nice. Wat is dat dan? Scream 3S. Funk, hè? Is het wat? Ja. Deze ook? Gelijk dat. P5. Zo. Pink burners uit de weg. Even. P5. Funk weer. Troep. Ja? Troep is het. Troep. Funken, grasnoos. Ja. Truenos, catitos. Die gaan veel te hard van dichtbij. Chinos 20. Traka 20 chinos. Gezien? Zit erin. 1,20 gram. Klein ratelbandje. Dynamita van Elgato. Beetje kruidlek voor mij. Beetje kruidlek zetten zien. 5 de pakkie. Op, ver weggooien. Ja. Boom ervoor of niet? Hij is van hier af. Chino's, ARS. Goeie knalletjes, lekker klein. Hoppakee. Niet in je glas met cola met wodka gooien. Kijk jongens, die staan gewoon hier met Romeinse kaas op elkaar te schieten hier, die ventjes. Helemaal gek joh. Spaanse mafkees hier. Goed, je hebt het trouwens Goed voor ze. Jij man? Ja, is goed. Bareno, Truenos, Bareno. Sonora, Elgato.
Lekker hoor. Zijn jullie niet afgaan, dat zou lukken. Kijk. Vlindertje. Don Vito. Hay un señor ahí, Carly, hay un señor ahí. Kijk hem op. Buena, buena. Etna gaat hij even een stopine erop, klasse 4, van de Spanjaard gehad. Gewoon goed. Caballero salut. 2 keer Cobra 8. Screen 3 ja. Ja. Ja, beter. P15. Ja, tuurlijk. Oké, eerst die. Van daar zo. Ja. Goeie. Lekker. Als we dan op twee werken. Hoe gaat het? Ja, doe jij dan. Wacht, wacht, wacht. Even, het eerst aan. Ja, ja. Ja. Lekker. Ja, lekker. 10 meter met Lekker. graf zo. Lekker. Ja, lekker. Lekker toch? Gaat goed. Lekker. Laat Goed. Ik ga spelen met nummer 4 doen. Ik kan veel beter. Tuurlijk. Hoppakee. Dat was mijn eigen. Leuk toch? Leuk, leuk. Oh, dat is wel leuk. Kijk het op. Cobra 8 is dat weer. Ja, lekker.
Hoi! Kijk hé. Ah, die is goed. Nice. Goeie. Topper. Oké, weg ga je zien. Fonky komt er meteen weg. Hoppakee! Lekker hoor. Doe de rest zo. Lekker schel natuurlijk. Dus. Wat zie je? Ja, mooi. Aan de kant. Ja. Wacht even. Ik heb een panootje. Zit met die buis in mijn klauw. Big nuts. Big nut. Oh, nice. Triplex, big nut. Yes. Lekker. Big nut. Fik erin. was van dit afgenomen. This was in the hall. I saw this one, toch? Yes. Yeah. Hey, Yeah. wait, use that as a final from them show. Hey, geen namen. Hey, geen namen. Big nut. Wat is een nummer noemen? Nee, 3. Hier is salute. Lekker hoor. Nog iets, dan weten we het nog hè? Top. Ja, doe. Gekke huis. Kijk, lekker hoor. Vet ding. Dat zijn die Edda. Kom. Oh, dat is... Nog een biertje. Kijk dat hij op zijn kop stond, maar dat was... Which brand? Green, sorry. Repot, sorry. Yellow and repot. Ja, Jorgen. Oh, nice. Ja. Jorgen. Jorgen? Hij doet het wel goed. Ja. Ja goed, ik zet ze thuis iets beter vast. Ja. Ja, oké, maar... Blijven goed. Ja. Blijven goed. Lekker. Lekker. Leuk speel dan. Ja, 4 inch op de grond houden. Ja.
4 inch. Oh! Zo! Okay. A Chinese shell that I repaired, so Oh, nice. nothing special. White peony. Oké, nice. Oké, white peony jongen, China's spul. Grappig. Lekker. Tering zo. Nice, ben ook klaar. Het effect. Salut! Oh, nice. 2 inch titanium saluut. Ben ook klaar. Ja, jammer van die klap erachter. En dan hoor je bij. Kleine kutklapjes zomaar. Ja, ik leg ze niet van hem. Over de 8. Linkstaaf. Handje ernaast, flinke staaf. Gewoon zo hoor. Echt gek joh. Hij knipt bij de video. Doe man. Very nice. Flink staaf, handje ernaast. Hoppa. Uit man. Cobra 6, 2G. Ja, het is goed. Staat er? Nice. Ben die keer. Zal ik ernaast gaan leggen, Achie? Ja, ik sag Bescheid. Ja, das ist soweit. Ja, läuft. Jetzt. Ready? Läuft. Oh, feestjes aan de camera. Oh, wacht even. Hier, lekker kringetje van de boys. Helemaal gek. Een beeldje om. Even kijken, helemaal niks. Cool.
What's that? Hij zet hem hier in die Whisper Etna. rocket. Nee, What's the rocket? Nice. Etna. Hey, in de bush, in de bush. Wacht. Hey, in de Nee, bush. wait. Hey, I'm fireworks zegt. Fuck it. Hey, Hey! Professor. lekker bezig. En dan moet blijven staan. Even denken. Nee. Semi-professor. Nou. Oh mijn god. Yes! Crazy. Ho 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 ho! Whoa! Ho ho! Ho ho! I think it's a good joke. Deze moet je uitkijken. Brandweer Haaglanden. Vuurvent, niet met mijn gezicht jongen. Niet filmen. Troino Azul. Kolle sluit, extra luid. Staan dan. Zo. Extra loud. Ja. Nieuw hier. Verloren, dat wundert mich. Al weg. Goeie man. Dafür, dass ich fast mein gehört. Kolle sluit, extra luid. Ja, hé. Vind je die louder? Oh, I have this one. It's okay. This is... Triple X. Was für ein Video? Oh, what's that? Oh shit. Wow, kik hè? Nou kun je reclame maken hè? Ja, Access in de fucking house. Check mijn kanaal. Extreme Riders is weg, Access is back. Oh, die pijl is al geknakt man. Die wordt helemaal niks. Die wordt echt helemaal niks. Dit wordt echt niks ouwe. Die pijl knakt al, dat Nee, is veel te fuck it. zwaar. Steek hem gewoon in de grond. Wat heeft het dan voor zin? Fuck it, ik maak er wel iets van. Doe hem gewoon zo. Doe hem gewoon zo. Skop. Ja, Ja, moet wat hè? Aanstekertje hebben? heb je vuurtje? Vuurvent, altijd vuur hè? Ja, Access in house. Hey!
Zo goeie hebben wij nog niet gehad. Hey Fietje! Jammer joh! Jammer joh! Jammer joh! Jammer joh! Hey, XS! Jammer joh! Hup. Lekker hoor. Paraquiadas, noche. Paraquiadas, op zijn Agri-stijl. Hey. Even overdag even eentje doen, even kijken wat het is. Ik heb god geen idee wat het is. Of het rook is of zo. Noche is avond, maar goed. Daar gaat hij hoor. Hey. Vliegend tamponnetje naar beneden. Lekker. Thanks, Ares, grafzooi. Dat ruikt de kop. Goed spul. Dat was echt niks. Dat valt tegen. Dat is. Ja, ik verwacht hij gaat nog een keer terug, maar Dat had ik niet verwacht. knaken dingen. Dat tankje stelde niet zoveel voor, dus gaan we even opblazen. Die graftank, kijk, leg even lekker een knalletje erboven. Oké. Hoppakee. Max 3. Okato. Al goed. Oké. Gaan we even doen. Oké, komt ie hoor. Hoppakee, boven in de boom. Magic Chaos. Mooi spulletje, Estalella. Gaan we eens even kijken. Oké. Wat de fuck zit die lont aan houden? Hier hè. Nee, die ging echt super. Zal ik nog even eentje doen? Het ging niet helemaal zoals die moest. Gewoon moest die opstijgen. Poging 2. Yo! Die beest. Nee, goed spulletje. Nog even eentje doen. Nou, dit heeft geen zin dit. Nog maar eentje in, want 2 van de 4 niet goed. Nog eentje. Gaat hij dan? Gaat deze wel goed? Oh, very nice. Ging redelijk. Ja. Het is niet heel super dit. Helemaal. Zullen we de laatste week nog maar doen? Maar even proberen, hè? Ja toch? Ah, het is troep man dit. Moet er vanaf zijn. De laatste ook nog maar even joh. Oké. Levensgevaarlijk. Hop, die ging goed. Ah, die is kicken. Eén van de 4 die echt goed gaat. Eén van de 4. Die fluiten normaal van Ja. De Boom, classic. Yes. Lekker hoor. Viper 1, die Blazerio.
jager. 5 Volodaro's Collar. Eigenlijk voor in de avond, maar we gaan hem gewoon even lekker overdag doen. Dat was goed, hè? Dat was een goeie, hè? Flash power, je flesje, lekker hoor. Hey. Yes, amigo. Nee. Colle saluut, extra luid. Lekker hoor. Geluidje hier. Vol gas. Spanjaardjes. Veel te snel, man. Veel te snel. Echt goede pijlen, hoor. Dat zijn echt lekker. Ares. Mooi pijltje, mooi pijl. Papalones, krans, Ares. 2 stuks in de pakkie. Cheetos. Lekker. Even kijken of deze wel goed omhoog gaat. Oh, dat is wel leuk. Volador, de Trueno. Kikken. Kikken. Lekker hè? Nou deze even doen. Vliegtuigie. Steek maar aan. Joint strike fighter. Joint strike fighter. Joint strike fighter. Hij is ook wel leuk. Ze zijn wel vet, maar heel traag omhoog. Ja. Parkeras, notje. Oké. Waar is die? Waar is Daar gaat hij. Hier gaat er een. Hier dan. Gaat goed. Volador de Trueno. Oh nee, dat gaat niet werken. Dat gaat niet werken, nee. Oké. Ja, de afwijking had hij. Afwijking. Kom er niet over. Topper. Wat zeg jij nou? Broodje pijn? Oh, Nou we toch bezig zijn. Oh, even terug houden die hand. hij trekt even de hele stijgerboter. Ah ja, gaat goed, gaat goed. Doe hem even terug. Ja. Hey, nu we toch bezig zijn, nog even een Voyager. ARS. Goed pijltje. Eigenlijk voor 's avonds, maar... Lekker hoor. Is dit Boomex? Boomex. Estalella, Boomex.
piep in je oren. Is dat echt 2 meter vanaf? Hey, excess. Waarom blijf je staan nou? Ja, mijn heer. Gaat hij dan? Brand erin. Lekker hoor. Chill. Heb jij de zwaar pakken? Gaan we los, Luc? Ik ook. Ja. Moet wel Zijn ontwennen. er nou toch? Ja toch? Zo is dat. Heel zit bij piep in je oren. Lekker klappertje. Viva la Spagna. Edna. Met een paar klasse 4 patroontjes erbij. Oké. Aanbied. Happy 16. ARS. Ja? Oh, geinig. Ja? Los. Top. Wegwezen, Peter. Tussengooi. Ja? Ja. Ja, Het naadje. Het naadje. Het naadje. Als het gefaald is, gaan we nou even in de brand steken. Ontgijn nog. Sorry. Atentos chicos. Hoi. Go bro. Ben ik als eerste kunnen doen. Ja, zie. Kom. Waar? 6.
niet? We gaan een Pro 4, 45 Oké, gram. top, brand erin. Fan, helemaal gek joh. Schudden voor gebruik, juist! Hey. Lekker hoor. Lekker. GoPro. Schudden voor gebruik. Schudden voor Lekker hoor. Lekker. Spulletje. Ik ga even vreten boys. op de grond of niet? Ja, even eerst de lucht in. Jij gaat met je op de grond. Ja joh, Barbie. Ben je aan het kloten joh? We hebben weer even een drink open gedaan. Ja, ik heb meer Hey, ik sta eens uit te pakken en ik moet er zelf ook filmen, boys. Je werkt Ja. voor je geld. Dit duurt 3 jaar hè nou. Dan gaat hij het cameraatje pakken van hem. Het duurt echt 3 jaar. En Dit dan moet kaart je die kaart nog lezen. lezen. Ja. Doet het weer niet goed. Grafding. Grafding. Ja, dit is gewoon een minuut wat je nou gewoon naar stront Ja, maar je kijkt zit gewoon. zelf nou te Gewoon zeggen, niks. filmen. Het is gewoon kut. Ja, zo, ik zit filmen. Hij zit allemaal mooi uit te pakken en dan het lijkt net die cowboy. Volle door. Toen zijn we er al door. Nou, kaart ook vuurwerk. Ja toch? Zouden jullie die toppers niet ook even uittrekken, boys? Wat denk je? Hallo, Dan moet ik alles alleen doen Oh, hier. hoeft toch niet allemaal in één keer de lucht in? Ik heb hier een biertje man. Nee, ik pleurt toch gewoon dan op de grond. Klootzak weer. Oké, deze twee dan, kom. Oh ja, tuurlijk. Hey, steek je hem aan of moet je... Moet ik helpen? Ach, of lukt het wel? Eén keer. Kijk dan, hier, kijk dan niet gek met zijn trui hier. Hey, hier, later en de tyfus. Is toch goed houden, hey. Oké. Allebei eentje? Dat maakt het tering uit. Dat moet wel een aansteker in. Hier moeten we eens een aansteker gaan zoeken. Ja, hier. Kijk, dit Hij is steek aan. Ja, hier, pak je. Steek aan, boys. Joep. Hoppa. Lekker hoor, hey. Die wind staat zo, hè? PS5. Daarheen. Maar, We moeten zo filmen. Ja, is goed joh. Wat wil je nou joh? Doe nou weer moeilijk joh. Ik doe helemaal niet moeilijk. Maar ja, daas. Kijk, Moet je de beschrijving nog even lezen? Of, Nee, joh, die heb ik al je kijkt een paar dan keer niet, kijk dan. Hoeveel gram zit erin? 7 gram. Ja, boys. toch. Ja, die Nou, iedereen wil klaar, die hoor, grafgrammetjes toch lezen, hè? Kleur hem die kant op hè? Ja, 8 juli. Vuurtje, Hey, joh. ja, dat ding doet het weer niet. Ja. Hij doet het. Hij is uit. Hij is Eentje is uit. Cowboy! Ja. Precies op het rondje. Graf aansteken. Hey, ja, hij ligt onze kant op hè. Lekker. Hoe heet deze? camera Zeg draait eens even hoe deze heet. camera draait. Hey, zeg eens even op zijn pols. Zeg eens even op zijn pols, hoe heet deze? Pols met een pol. Hier, nee, zeg eens op zijn pols. Waar staat er? Oh ja, tropic. Trompik. Ja, Hey, wat doe je nou, lekker. Hij snapt hem hoor, hey. Even kijken, wat komt. Stil jongen. Ja, wacht nog eens even. Hier, Verdomme hier dan. 60 gram. Hier. Tropic 2 eens. Tropic. Lul, die vent. Helemaal geen tropic, ARS. Genoeg ouwe hoed. Genoeg ouwe hoed? in het ding. Hé, je papa dan? Wat? Ik kan mijn camera kut bij. Uit je hand schieten of? Nee joh. Oh. Wat? Doe... Wat is dit nou weer? Je moet niet in die buis pleuren. Nee, zonde. Ik zie het al voor dat dat een keer gaat gaan gebeuren. Ja. Kijk, het is zelfs zwerven. Kijk. Nee, wat een groot ding joh. Ja, Ik dat had is, ze al even verwacht, ja. kosten die dingen dan? Zijn die duurder als die? Tientje. Ja? 10 euro. Ja, deze zijn beter. Die zijn 12. Boommax. Hoe heet het nou? Champion nummer 4. En Cilatro. Cilatro. FP3 smal. Eindbommetje daar zo. Ja, nou. Oké, waar ga je naartoe rennen? Daar. Ik ga die kant Oké, ophouden. allemaal daarin. Ja, juist. Ja, is goed. Ja. Oké, factory. Joep. Hey. Ga nog maar. Hij steekt gewoon gelijk zo aan. Vriendetje.
Hier, allemaal erop. Hier, pleur hem op, joh. Kut zo. Je had meer fles erop moeten doen. Ja, dat is wel, ja, ja, maar met je dat niet kutfles, meer, dat was allemaal Wat, kut. steek die Hey, stuur- steek jullie maar aan, ik ga er niet aansteken hoor. Stuur dat terug. Juist. Jongen, gooi ze die kant Twee op. op Barreño. Ja, is goed, joh. Twee op Barreño, time fuse, Elgato vuurwerk. Gaat dat zo? Ja. Oh, Ik weet niet waar die andere... Oh, die niet daar. Hij lag er nog. Ik dacht wel, gek joh. wat? Hey! Lekker. Lekker, voor dezelfde klap die je nek houden. Ja, Sam. Is gek joh. Water, prievers. Water en de tyfus. En die duim mee. En die duiven in het smelt. Dat zijn die grafdingen van verleden keer die je op mijn klauw had gedaan. Ja, Kleutzak. kamikaze. Hey, wat moet je Ik doe nou? niks, ik gooi hem weg. Hier. Klootzak, ja. Ik ga zo'n trainingsbroek in. Hey, ach, hey, kut. Kijk. Jammer joh. Kamikaze. Ja, ik vergeet zo boys. Ja, zeker kamikaze. Hier, dit is toch, gaat gewoon uit. Dus, heb je hem in de koelkast gelegd of zo? Ja, ja. Heb je, zit in Spanje, moet je in de koelkast Ja, want daar gaat hij in één keer gek. Kijk, zo'n trainingsbroek. Ja, ik ga hem weggooien hoor. Weg, Nee, man. nee, dit is gek houden. Brul weg, Ik man. leg Ja, hem joh. Vooral dit. Ja, weg joh. Ja, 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 ja. joh, hier, man. Kamikaze, blaas jezelf op straks, hè? Nee, stroep. Hier, wacht, naar de bier. Wacht, Nee, op die. wacht. Leg deze voor, deze pre-burner. Oh ja, preburn, ja. Ja, ja. Ja, dat denk ik. Ja! Kamikaze, blaas jezelf even op. Kamikaze. Ja, dat is 3 steps, 3 van die. Doe lekker, Er ja. komen 3 dingetjes uit. Wat doe je? Ja, hier. Hey, gek joh. Hey joh, Ja. mafkees joh. Die zijn gek, hè? Ja, ze liggen allemaal Ja, ja, veel we tegen hebben elkaar. hè, voor ons. Ver, hè? Steekgeef. Ah, tyfus mijn vinger. Ja. Je gooit altijd gif naartoe. We zijn giepschieters. Ja, Hier, kijk maar. Kijk dan. kamikaze. Hier, wacht nog. Die wil ik. Ja! Trainingsbroek, lul. Kijk dan. Hey, kijk dan. Hey. Ja, hier. Zie je? Very dangerous. Eigen scheld. Allebei dan. Tunnel. Hoe lul ben jij? Allemaal fluit. Hey, moet je nog even die fucking lezen? Ja, een paar keer jaren van je. Die Grafgrabbetjes. Vecht erin. Nou, is allemaal poppenkast hier aan. Oh, nee. Ga weg. Zo. Helemaal gek, jongen. Verder, hè? Gekke jongens. Lekker zwavel. Spulletjes. Lachen troep. Later. Typisch. Lucky plet op. Hoi. Kletsen. Wat moet die open? Waarom, Zou je houden- me even helpen ook dan? waarom doe je dat niet eerst joh? Nou sta ik alweer voor niks op te nemen joh. Ja, nou, dat is Zonde, hè? Dat is Ja, het is echt zonde. Ik heb helemaal geen zin in dat geknip. Knip je wel lekker diep, joh. Frikkie! Ja, ik heb je frikkie. Frikkie is er ook bij. Oké, wat zo? Oké. Hier, wacht. Champion nummer Ja. nummer 4. Hallo met je doosje joh. Vecht erin. Weggooien. Oh kut. Hier dichtbij, Lucky. Hey, die vuurtje kan niet gauw hier, joh. Ja, gewoon goed.
Penis. Hoi. Hoi. Uit. Boommax. Helemaal niet. Estelel. Champignon. Lul. Deze kennen jullie allemaal, joh. 8,44 gram. Grammetjes. Vergooien, hè, boys? Ja. Kom maar. Geef mij, wacht, even wachten nou. Zoveel mogelijk tegelijk. 2 tegelijk. Kijk snel. Oh, wel. Oké. Wordt die echt groot dan ook. En weer dat zwavelluchtje, hè? Wat doe je? Nou, opruimen. Ja, oké. Je moet toch opruimen? Ja, oké. Wat doe je nou? Nee, weggooien zit fles op. Ja, Hey. dat is een verkeerd voorbeeld voor kinderen. Hier. Oké. Gek joh. Dat was hem? Ja. Veel niks meer, hè? Alles in de prullenbak. Ja, toch? Deze ook? Ja. Ja, Plastic. netjes. Goed bezig jij. Zo is het. Het kan ook wel een lul zijn, maar dat doe je dan weer goed. Wat is er? Hier, ja, hey. Ja, even niet illegaal doen, hè? Nee, doe maar niet. Oh. Weg, gek! Kinderen. Nooit doen. Misschien even nog meer shit. Zal best wel. Train je ook het van Lucie? Zeg iedereen dadelijk op YouTube. Zou je het computer bent? Ja, tuurlijk. Twee gelijk, Ja, twee. Stijls? Die kant op, stel er komt een vonkje in, dan plus die kant op. Ja, bewegende beelden, maar dat maakt niet uit. Dan knippen we Wat moet je nou? Ja, toch? En niet erin laten vallen, want dan ben je hem kwijt. Nee, weet ik. Ik ken iemand die dat een paar jaar geleden deed. Dan, Nee. Het hele hek. Oké. Wat doe jij? Ja. Ja. Kleur op, joh. Hey, wacht. Wat doe je nou? Ja, maar het dopje was nu. Weg, hè? Ja, Want hij kan misschien gelijk knallen, hè? Dat grapding. God. Goeie. Ja. Doe nou eens rustig je vuurtje. Laat zakken de grafding. Oké, Victor in boys. Ja! Lekker. Lekker hoor. Ja, Waar zijn die anderen dan? Oh, dit zijn ze alle drie. ja? Oké. Ja, ik dacht je doet Ja, de zo. andere. Ja, nou. Jee. Ja. Oh. Klinkt goed. Zie je nou? Gaat de hele andere kant op. Deze is voor mij. Die wel aan jullie. Die voor jij. Die. Gaat er lucht in, hè? Ja, tuurlijk. Pleur allemaal jullie. Die is stunt van je. Vuurtje aan het werk. Moet je er geen sticker op plakken, vuurtje? Nee, ik zal een sticker op jou plakken. Hè? Nou joh, grafding. Je mag zitten, vuurtje. Hey, LVT'tje. Dank voor je giveawaytje. Het duurde alleen 2 jaar voordat ik hem binnen had. En dan nemen we die gierige kutstickers van je erbij. Maar ik heb beloofd dat ik ze in Valencia op zou plakken. Want het is gewoon leuk natuurlijk. En voor jou, kijk, ik krijg een beetje Spaanse kijkers eindelijk. Want dat trekt natuurlijk geen volle zalen trekken. Hè. Gewoon goed. Dus gaan we even veranderingen brengen. Zo is het. Dus bij deze ga ik even stickers opplakken. In Valencia. Juist. Hier, kijk. Hier staat hij, LVT. Hier, Limburgs vuurwerkteam. Hey. Denk je dat? Optieven. Ja. De vuurvent gaat er gewoon overheen. Dus bij deze even oppleuren, want de vuurvent die regeert hier de boel, niet jij. Nou LVT, nou eentje dan. Hij krijgt een mooi plekje. En nou opzouten jij. Hoi. 3 keer Cobra 8. Dit is echt stunt van de eeuw, ouwe. Massa. Kijk er nou hier ook. Niet normaal. Tering hé.
Kom hoog. Goed touw. Ja, maar wel duur. Edna, brand erin. Ah, die is goed. Met die blinkers zijn wel goed. Ja. Lekker spulletje. Ja. Lekker hoor. Pak Cluso? Ja, top. Cluso. Kikken! Lekker hoor. Lekker hoor. 3 titanium, 100. Lekker hoor. Dat wel goed. Zit. Big nut? Nee, lood. 4 inch lukt. Oh, 4 inch lukt. Ja. Joris toch? Links. Lood. Lek. Lood is. Is dat 4 of Salut. Lekker. Deze naar mij. Ja hoor. Oktober 3. Jongen. Gelijk erachteraan. Trouw dingen niet meer, man. Hey! Kom op, hou mijn dier. Ja. Kom hier. Ah, is uit. Uit. Zes keer Cobra 6. 6 keer massa explosie. Paardenstijls, gek. Ik ga die kant op. Stijls en paardenstijls. Ja. Stijl. Paarden next Paardenstijl, level. stijl. Dat maakt feest, hè? Oké, naar beneden met z'n allen. Ja, dat is makkelijk. Oké, wegwezen, boys. Wegwezen. Gas erop. Redden.
zo naar je op hoor, die beelden, maakt me niks Ja. uit. Is goed zo joh. Ik heb het zelf ook gedaan nu. 300. Leuk hè? Hoppakee. Tot dan. Ja, zeker leuk. Doe dit een keer, Vincent, wie wist. Vincent? Ja, zeker ook nog. Goed aansteken. Kom erin. Ja, top. Snelste tijd. Bruins. Oké. Leuk dingen van. Ja. Gas maar. Hey, bravo! Lekker! Nou jongens, Werner die is speciaal naartoe gekomen vanwege de filmpjes. Die wil even papier kan steken en op film. Dus bij deze, ga je gang. Het naakje. Hoppakee. Lekker bezig. Hoppakee. Lekker hoor. Lekker vuur, Ben. Lekker bezig. Goed bezig. Etsa. Oh, die doffe dreun houden. Hij is goed houden. Ja. Dat is wel een cake. Nee, hier. Nou, wat maar. Die gewoon een Ja, cake. dat gaat zo. Nee, Dat dat is is goed. goed, Dat son. is goed. Goed? Ja, gaat Ja. ja, ja. Dit gaat wel. How many grams? Huh? How many grams? 30. 30. Nice. Kom op. Lekker. Wissel. Lekker dof. Gewoon lekker dof. Hier, waar is Lucky? De enige echt. Gewoon lekker. U bent. Kan gaan op play drukken. De enige. Ja. Steek maar aan. Jouw knaller steken. Jouw knaller hè? Hier. Dankjewel, Ed. Hey. Stadium. Waarschijnlijk wel. Hoppa, lekker man. Waarschijnlijk wel. Net gram. Ah, die was lekker. Goeie. Lekker. Thanks, Ed. Mooi hè? Ja. En dan gaan alleen op het pakket om. Lekker hoor.
Kolle saluut. Extra luid. Doe je ook 7? Ja, gewoon normaal. Ja, toch wel? Ja, wacht. Steek je eerst die en dan daarna die. Wacht even, wacht. Beunhaas. Lekker ouwe, hey. Beunhaas is de shit. Oké, met de winder. Aaswinder. Lekker. Braccio-pijl. Oké, bratspijl, lekker hoor. Ben benieuwd? Bratspijltje. Kijk hoor hij. Zo niet wat het is. Nou, we gaan het meemaken dan. We zeggen brand erin. Joep. Zelf bouwen. Ja, zoiets. Hij is een pijp toch deze? Nee. Dat is Oh shit. Je gaat zo kicken hoor hé. Cobra 6, 2G. Cobra 6. Ja, lekker hoor. Ja. Ja, Oh. Cobra 8, fleke staaf. Hoppakee. Handje ernaast. Cobra 8. Hartstikke. Hoppakee. Cobra, handje ernaast. Nog eentje. Inch. Lekker hè? Lekker hoor. Der verrückte Deutsches. Kan die uit? Deutsches. Vier. Oh.
moeilijk houden. Ja, dit wordt heel gek uit. Zo, tyfus. Dit is vet houden. Nice. Zo. Lekker bezig jullie jongens. Hey. Nou, zelfs wist. Hier. Waar ga jij heen? Die kant. Ja. Fucking groot erbij. Lekker ouwe. Kijk daar ouwe gek. Dat is toch niet normaal ouwe. Big nut? No! Chinese. Chinese. Wow, lekker hoor. Caballero saluut. Lekker hoor. 125 gram. Alright, this is... Pins Caballero. Yo. Very nice. Verder cilinder. Rookblok. Lekker ook hierin. Dit is echt ongeregeld zootje. Zo. Het. Waar is het liedje? Hoe zit erin? Huh? Hoe zit erin? 225 gram. Doe maar even aan. Vanmiddag iemand gepakt die had een camera gehad. Achter me aan. Ja? Ja. Normaal joh. Oh. Head shit. Minuut. Ik zag het net. Dat is het merk, joh. Hetzelfde. Ja.
4 inch Europa saluutje. Lekkere dreuner. Maar niet te veel hebben. Hou maar die grap. Wow, vet shit. Ja? Very nice. 4 inch Europa saluut. Very nice. Dans le coin là, peut-être pour. Ouais, mais. Là, il y a des gens. Pas une mortard? 2 inch Europa. Bovenaan de profi. 2 maal. Ja, ja, ik vind het. Kijk hoor. 3 saluten nog één. Deze moet er nog tussen. 3 saluts op het eind. Lekker hoor. Screen 4, lekker hoor. Nog wel. Oh joh! Ook eens even. Zorg Ja, links. steek maar aan. Steek aan, steek aan dan. Kom! De fuck ouwe. Ja, wissel. Crazy French. Ah shit! Ah. Gruwelijk! Wow. Dat ik niet van
wacht houden. Kijk, hé. Spulletje hoor. Lekker hoor, ik heb die laatste dop tegen mijn reet. Zo, Dat doet pijn. Ja, Oké, fik. wacht maar even. Snel. Nee joh, fik erin. Wacht even niks. Wacht tot de kinderen of zo. Jo, weg, weg, weg. Een biertje, Bekend. Met een vuurtje. nee, dat is echt een bruggetje op. Hey, voor de Kijk hier. Ja, zeker. Als maar loodje dit. Nee. Is goed. Oké, fik erin boys. Verder gooi, verder. ja, lekker hoor. Die dingen zijn fucking duur. Turn special, dat is het. Wat nou, wacht eens even. Wacht zelf even. Leuk zak. Dag. Nou weer. Funken met kruidlek. Ja, heel snel. Fik met wat? Kruidlek, gek joh hé. Ik heb een beetje geblazen. Vooruit, fikken eraf, filmpje ervan. Ga maar zetten. Oké, chippa, forte. Eso, se tira y te pones aquí, en medio. Ja, bij het staartje Claro. pakken, bij het staartje pakken, hè? Ja, Hier, nee, nog hier, nou nog. Hier, Kijk die man gaat hem even aan. Hoppa! Ja. Nou weer gek. Laat je aan de Ik zal het vet even plaatsen. Nee, dat wordt jou lekker jongens. Correct, ik ga snel op. Ik heb hem niet eens opgenomen. Ja hoor, nummer 6. Hoppa! Ja. Die vent had zijn klauwen eraf geweest. Ja, zeg je dat hé, die gek. En je gezicht in beeld kut. Ja, woef. Wat zijn balloontjes? Maar dat team erbij. Is dat een hef? Ik dacht hij doet een rol. Hij zit gewoon te schijten man. Rijn met ook wat vol publiek. Heb je ruimte op, ja? Een stukje mee, hè? Ik vind het dood. Hier stront jongen. Vorige. Gorge. Kan ook. George hoor je ook wel eens. George. Weet je op? Oh. Lang vertraging. Deze knallen nog. Maar eerst terug. Wacht even. Hij loopt kut zo.